Welkom bij de tweede aflevering van See to the Stars in 2024. Astrologisch weekoverzicht, in dit geval voor de week van 8 januari tot en met 14 januari. We gaan de week overlopen in de energieën en de energieën staan all over the place. Het is in astrologische termen een heel Uranus-achtige week. Dus het kan van alle kanten komen. Kan zijn dat je af en toe een beetje zot draait. Dus centeren is de boodschap. Rust vinden in jezelf. Dus ik zei het al, het zal een turbulente week worden. En niet zozeer omdat er één grote transit is. Nee, het zijn verschillende transits, verschillende energieën die dat we deze week krijgen, die allemaal een vleugje van de planeet Uranus met zich meedragen. En op de kop toe krijgen we nog eens een keer een nieuwe maan op de 11e. Die dat eigenlijk ook een hele saus van de planeet Uranus over zich krijgt. Dus het is een en-en-en-week. En die en-en-en die komt van verschillende richtingen. Dus onverwacht gaan we het kunnen noemen, inzichtrijk, zeker en vast. En af en toe een klein beetje uit uw midden geblazen worden, ook. Zit er allemaal bij in. Maar laten we starten met vannacht. Nee, ik wil vandaag er eventjes bij doen, want eigenlijk hoort vandaag er nog bij. Vandaag hebben we het startschot gegeven van de Uranus getinte week. Vandaag, deze nacht, hebben we de oppositie gehad van ons maantje met de planeet Uranus. En die maanenergie die heeft zo altijd een klein beetje de voorbode met zich mee. Die brengt altijd een klein beetje de moed, het gevoel, de schwung van de komende periode. Dus een maanenergie die gaat vrij snel, die gaat heel snel de zodiac rond op een maand. Dus zij geeft meestal een klein beetje de smaak, de tint dat hij eigenlijk aan de week verder doorloopt. Dus vandaar dat ik vandaag er al eventjes nog bij gooi. Dus die maanoppositie Uranus, maan in schorpioen, heeft die hele diepe kracht, die heel diep transformatief vermogen. Vanuit de schorpioenenergie, een klein beetje het rebirth gegeven. En Uranus in stier, die gaat eigenlijk ons waarde een klein beetje triggeren. Ons gegrondvestte waarde een klein beetje laten beven. Dus we voelen de grond onder ons voeten een beetje beven. En die combi maakt dat er zo wat shockenergie is, dat er triggers zijn die eigenlijk een klein beetje gepusht worden van buitenaf of van binnenuit. Kan beide. Dat kan allerlei dingen zijn. We zitten ook aan het begin van een nieuwe maan, dus momenteel lopen we de komende dagen in een donkere maan. Dat is het afsluiten van dingen of het ruimte maken voor nieuwe dingen. Wat hoort daarbij? Opkuis, uitsorteren, ruimte maken, dingen verplaatsen. Dat kan symbolisch zijn of dat kan in het echt zijn. Dus energie klaarmaken of ruimte maken om energie, nieuwe energie toe te laten. Dus dat zijn de komende dagen. Dus ik ga alvast van start met morgen, maandag de 8e. Dus vandaag zaten we nog met de maan in schorpioen op zijn allerlaatste stukken.
deze avond en morgen vroeg, heel vroeg, zal de maan een sextiel vormen met Pluto, planeet Pluto. Dus daar gaan we weer die transformatieve dieptes in. En dan gaan we zien, morgenochtend staat de maan in boogschutter. Dus daar krijgen we die nieuwe horizonten al. Dus er is al ruimte gemaakt en we krijgen al een glimp van de nieuwe horizonten. Dus Uranus-energie heeft niet alleen die dieptetransformatie, maar die heeft ook ineens de shock met het nieuwe er al bij. Dus transformatieve energie die heel sterk geconnecteerd is met de planeet Uranus, heeft al het nieuwe bij. Is een shock met het oude, maar heeft het nieuwe al bij. En dat staat voor je deur en je hebt zoiets van, oké, ben ik hier klaar voor? Nee, wat ga ik doen? Dus de gedachte van, ben ik hier klaar voor, gaat waarschijnlijk door je mind gaan deze week, maar veel te laat. De beslissing dient ervoor al genomen te worden. Dus je komt bijna dagelijks voor voldrongen feiten te staan en je hebt zoiets van, heb ik de tijd om dat te processen? Nee, het is een ja of een nee. Het is een go of een not go. dat is een klein beetje de transformatieve kracht van de planeet Uranus. En die staat heel erg sterk. Plutonische energie zitten we ook mee, maar die werkt een beetje meer van op een afstandje. Een klein beetje meer op de achtergrond. Dus dat voelen we al. Dus de maan in boogschutter geeft ons al een glimps vanaf morgen naar nieuwe horizonten. Maar dat is nog niet allemaal zo. Dat staat er nog niet helemaal. Dat zijn nog maar de zaadjes die geplant worden, of de eerste glimps, of de eerste flasjes, of de eerste zonnestralen die dat we zien komen. Die maan gaat onmiddellijk een vierkant maken met planeet Saturnus in Vissen. En dat is het wrijvingsaspect van je ziet al glimpsen van het nieuwe. En Saturnus houdt nog wat de boot af. Omdat het de right timing nog niet helemaal is. Dus het is er al wel, maar nog niet helemaal. Je ziet al een glimps, maar nog even wachten voor de right timing. En net daarna, gaat echt over een uurtje of zo daarna, zien we dat de maan een inconjunct maakt met Jupiter. En Saturnus is contractie, dus dat is meer laat ons zeggen, het bij elkaar zetten. En Jupiter is expansie. Dus we krijgen hier een klein beetje het omgekeerd. Eerst worden we een klein beetje tegengehouden en dan krijgen we een pushje. En die inconjunct met Jupiter is zo een push dat je niet ziet afkomen. Dat is zo, je wordt zo. Stel dat je zo ergens gaat wandelen met een hoop vrienden. En je gaat zo voorbij winkels of whatever. En er staan overal deuren open. En één van die mensen duwt u ergens binnen. Waar dat je dan zoiets hebt van, wow, maar misschien moest ik daar wel zijn. Dat is zo die maan in conjunct Jupiter. Dus je wordt zo ergens een pushje gegeven en oeps, je staat ergens dat je denkt van, was dat nog niet wat vroeg? En je staat er eigenlijk voorbereid. Het is zo van, oké. En dat is niet altijd gemakkelijk. Maar langs de andere kant verrijkt het wel je leven. Het is een groei. Spurt kun je het niet noemen. Het is gewoon een groeitoeval. Dus je krijgt een duwke waar dat je het niet ziet afkomen, waar dat je er absoluut niet echt klaar voor bent, of misschien ergens wel. En je staat er ineens. En het is ineens, doet hij het of doet hij het niet?
Dus je hebt altijd de keuze om terug die ruimte te verlaten, bij wijze van spreken. Maar langs de andere kant is het ook wel een opportuniteit die dan je met twee handen mocht ontvangen. Dus we beginnen maandag al zo met, wow, eerst een beetje tegenhouden van, zou ik niet, is het de juiste timing niet? En ineens zo, push, oké, het zal wel de juiste timing zijn, zeker. Dat stuk voelen we enorm in de ochtend van maandag. Venus, nog steeds in boogschutter, die vormt een bikwindziel met Jupiter. Dus zij heeft zo die hoop en dat stemmetje in je hoofd van, ja, kom aan, je kunt dat. Ja, weet je wat? Dat gaat. Dus de motivatie is er wel. En er is een heel sterke motivatie om na die toeval of na dat ergens binnenvallen, dat je toch zoiets hebt van, ja, weet je wat? Wat heb ik te verliezen? Venus in boogschutter heeft een klein beetje het, hoe moet ik dat zeggen, de power of de daadkracht om zoiets te hebben van, ja, weet je, wat heb ik te verliezen? Wat maakt dat ik het niet zou doen? Dus er zit een hoop en een soort van avontuurlijkheid in van why not? Dus die twee, die werken een klein beetje samen. Ook Mercurius op het einde van boogschutter, en hier hebben we de volgende trigger, maakt een bikwindziel dus ook een heel magische verbinding met Uranus, die planeet die deze week enorm krachtig aanwezig is. Dus Mercurius, dat is de boodschapper. Dus die brengt plots en onverwacht zo van die boodschappen van, tadaa, wat zouden we hiervan denken? Welk idee, welk grandioos idee heb ik hier voor u? Of welke uitnodiging krijg je? Nu, die Mercurius bikwindziel Uranus, die is ook al vandaag een klein beetje aan de gang. En ook dat ga je voelen, zo van, oké, maar in aantocht. Dus het is een klein beetje een aantocht, maar morgen voel je die helemaal. Heb je echt zoiets van, wow. Dus je krijgt boodschappen die je inzichten verruimen, waar dat je zoiets hebt van, oh. Dat is wel fijn om te weten, dat is een eye-opener. Soms zijn dat minder leuke boodschappen die evenzeer een eye-opener zijn en dingen die dat je nodig had om verder te kunnen. Dus Uranus breekt deuren open. Die breekt deuren open, maar met een klein beetje ja, agressie, mag ik niet zeggen. Laten we zeggen, dat is een klein beetje een blikseminslag. Dus die breekt deuren open met een blikseminslag. Dat is plots en onverwacht, bam. Of die sluit die. Het is in ieder geval iets wat je nodig hebt om in de toekomst verder te kunnen. Uranus is een planeet die geassocieerd wordt met toekomst, met vooruitzien, met inventieve dingen. Dus dit is energie die toekomstgericht is, die eigenlijk het goede voor heeft voor je ziel, voor je hoger bewustzijn, naar de toekomst toe. Dus dikwijls zijn dat dingen die dat je al heel lang niet kunnen afsluiten hebt, dan boemt dat ineenvallen als een kaartenhaasje. Of omgekeerd, stappen die dat je al lang niet durfde zetten, die ineens, waar dat je nog eens een keer extra gepusht wordt. Ik heb er vandaag al zo eentje gehad, waar dat ik eigenlijk al heel lang iets wou doen en eigenlijk toch wel een beetje bang was. En gisteren en vandaag heb ik daar nog eens een keer een extra duw in de rug gekregen. Dus vanmorgen heb ik mijn stoute schoenen aangetrokken en mij ingeschreven. Dus, zulke dingen kunnen nu gebeuren. Zoiets van, ja, eigenlijk wou ik dat al lang doen, maar is dat een klein beetje in mijn achterhoofd gegaan, want dat en dat en dat en dat waren prioriteiten. Uranus heeft lak aan prioriteiten.
Die heeft zoiets van, ja, kan zijn. Dit is nu hoogste prioriteit, want ik ga nu een push geven. Dus Jupiter in stier en Uranus in stier, die zijn, hoe moet ik dat zeggen, onrechtstreeks met elkaar aan het samenwerken. Hier voelen we al, en nu licht ik het tipje van de sluier voor komende maanden, hier voelen we al dat Jupiter stilletjes aan richting planeet Uranus gaat. Dus in april krijgen we die conjunctie. Een van de grootste, krachtigste transits van 2024. Dus dat belooft, hè? Nu, de maan gaat de achtste verder door in boogschutter en komt daar conjunct te staan met Venus. Wilt ook zeggen dat zij datzelfde biquintiel maakt met Jupiter. Dus ook hier voelen we die maan dan mee aan het pushjes geven is. Dus we krijgen echt wel duwtjes in de rug, of dat we dat nu willen of niet, of dat we daar nu klaar voor zijn of niet. Het is, doe je avonturenschoenen aan en ga ervoor. Of slaat dingen af die dat je eigenlijk al heel lang had dienen af te sluiten. We zitten in een donkere maan, dus er komt nieuwe energie aan. Er komt een nieuwe energie aan met heel veel manifestatie. Dus er is wel wat op komst. Planeet Mars, ook in, nee, deze keer in Steenbok. In het begin van Steenbok, planeet Mars maakt een quintielverbinding, weer zo'n magische verbinding met de zuidelijke maansknoop in Weegschaal. Verschillende dingen kunnen we daaraan linken. 1. De daadkracht om de dingen te doen die dat je eigenlijk al maanden aan het overwegen bent. Ja, nee, zou ik het, zou ik niet, zou ik dit, zou ik dat. Mars zegt van, het is een ja of het is een nee, maar het is een meer tussenin. Dus Mars maakt hier korte metten, maakt de beslissingen. En geeft die onzekerheid een rust. Dus de daadkracht van Mars in Steenbok, die laat zich niet met zich sollen. Die houdt echt wel, dat is een blok aan je been, totdat je een beslissing gemaakt hebt. Je gaat niet verder. Die houdt u tegen en dan zegt hem van, en nu gaan we. Dus het is een ja of een nee. Dus heel rigide beslissingsdingen dat je neemt. Of dat je gedwongen wordt om te nemen. Hangt allemaal een beetje vanaf hoe dat steenbok in uw chart staat. Hoe dat die steenbokenergie en die weegschaalenergie bij jou in de kaart staan. Wat hebben we dan nog? De zon. De zon in Steenbok staat ongeveer in het midden van Steenbok en maakt een vierkant met Chiron. En daar zitten we met ons angst voor de sprong te maken. Dus we hebben wel wat angstgevoelens van, oh, zou dat lukken, zou dat niet lukken? Dus de onzekerheid is heel erg groot. Chiron in Ram, die heeft heel veel affiniteit met die zuidelijke maansknoop in Weegschaal. Want daar zit die onzekerheid van vroeger, van fouten die dat je gemaakt hebt in het verleden, die dat je nu niet meer terug wilt maken. Of dingen waar dat je angstig rond geweest bent. Of die dingen allemaal. Chiron in Ram is een klein beetje de gewone, allee, is eigenlijk de gewonde strijder. Moe van te vechten. Zoveel met zijn neus tegen de deur gegaan of tegen de muur gegaan, dat hij bang is om nog in actie te komen. Te bang om fouten te maken. Om te impulsief te reageren. Terwijl dat de kracht net niet in de impuls zit, maar in het instinct zit. Instinctieve reacties gaan een bepaalde heling geven. En de zon in Steenbok heeft een strategie. Dus die twee, daar zit een wrijvingsaspect op. Dus het is het afwegen tussen
strategie en instinct. Wanneer zeg ik ja en wanneer ga ik strategisch te werk? Nu, daar is een heel simpele oplossing voor. Je zegt eerst ja en dan werkt je strategie uit. En dat werkt. Dat werkt met dit vierkant. Jupiter gaat ons echt wel over de schreef trekken met die een grote ja te zeggen, vooral naar ons talenten, naar wat dat wij graag doen, waar dat wij blij van worden, waar dat wij heel ons zintuigelijk leven kunnen doen groeien. Welke belevenis maakt dat wij gaan groeien? Dus het gaat over beleven met heel ons zintuiglijk systeem. We zitten dus morgen al met een heel krachtige dag. Diezelfde zonenergie die maakt of die begint haar een driehoek te maken met planeet Uranus in stier. Dus hier hebben we het al. Als we dat stukje nemen, vierkant, zon, vierkant, Chiron, met eerst ja zeggen en dan de strategie bepalen, dan gaat Uranus in stier ons de middelen en ons de werkmiddelen geven om dat te kunnen doen op een nieuwe manier. Dus waag de sprong. Als je de kans krijgt, waag de sprong. De strategie komt achteraf wel en je wordt daardoor ondersteund. In dit geval is het echt een week van wie niet waagt, niet wint. Heel krachtige, powerful energie. Ook Mercurius maakt een, dat zeg je, ja, Mercurius maakt momenteel nog een vierkant met Neptunus in vissen. En dit is het onwetend gegeven. We weten het niet. We weten het echt niet. Dus welke beslissing dat we ook maken, we weten het niet. Dus we kunnen passief gaan of we kunnen lam vallen door het niet te weten. Dus er wordt ons echt wel gevraagd om met een blinddoek op ergens beslissingen te maken. Want ons rationeel brein weet het niet. Dus het instinctieve komt meer en meer naar boven. Ik ga daar straks nog verder iets over zeggen, want er komt ook een transit aan waar dat we zeker met de nieuwe maan, waar dat we echt gaan zien dat instinctief handelen ons min of meer gedwongen terug aangeleerd wordt. Dus toch wel boeiende nieuwe maan. Oké, gaan we over naar dinsdag. Dinsdag de 9e. Nog steeds de maan in boogschutter. Maan gaat dan conjunct gaan eerst met de asteroïde Ceres. Die zet ik er eventjes bij. En daarna met Mercurius, planeet Mercurius. Dus de maan in boogschutter, middenboogschutter, maakt daar automatisch een driehoek met Chiron. Dus die stimuleert ons hier. Dus de maan gaat weer hoop en moed geven. En het avontuurlijke van, ook al weten de uitkomst niet, doe gewoon. Just do it. Doe het gewoon. Zeg gewoon ja. Daar is die boogschutterenergie heel sterk in, is heel Jupiteriaans. Jupiter is ook de planeet van boogschutter, dus al die boogschutterenergie stimuleert die planeet Jupiter of omgekeerd. En de maanenergie gaat daar kracht bij zetten. Dus we halen ook voeding in het avontuurlijk leven, in het niet weten waar dat we naartoe gaan. Gaat er voeding naar ons komen? Van stap ergens naartoe, niet wetende waar dat je gaat uitkomen. Doe dat gewoon. En je kan altijd bijsturen. Je kan altijd bijsturen.
Daar kom ik zelfs even op terug, op dat bijsturen en over de strategie van Steenbok en Saturnus. Goed, wat hebben we dan nog? Die maan die gaat samenkomen met eerst Ceres, dus dat geeft ons die voeding en toch een beetje die ondersteuning van de wereld heeft ons. De wereld is ons vangnet. Onze omgeving is ons vangnet. En dat gaat over de grote omgeving. Dus Moeder Aarde is ons vangnet. Punt. Die maan gaat achteraf naar Mercurius en maakt samen met Mercurius dat vierkant met Neptunus. En dat wordt exact dinsdag, de 9e. En daar gaan we dienen af te gaan op ons gevoel. Ons brein weet het niet, maar doordat de maan samenkomt met dat rationeel brein, hebben we meer het gevoel dat spreekt. Het voorgevoel dat spreekt. Maan, Neptunus, is voorvoelend. Die weet het niet, maar die voelt het van verre afkomen. Die gaat iets zeggen, wat dat hem niet weet, wat dat hem gaat zeggen, en wat dat eruit komt, maar die zit er bonkesten op. Dus volg uw gevoel. Het is niet alleen uw instinct, maar ook uw intuïtie dat eigenlijk mee gaat duwen. Dus dinsdag, buiten dat instinctieve, krijgen we nog eens de intuïtie dat begint te werken, de kriebel in onze maag dat begint te werken. En ons rationeel brein heeft zoiets van, ik snap er niks van. Het maakt voor mij geen steek. Het is niet logisch. Dat stukje. Dus heel, heel boeiende dagen. Goed, dus wat brengt dat met zich mee? Angst. Angst voor de toekomst. Angst voor de dingen die we niet weten, die we niet kunnen controleren, die we niet kunnen vastpakken. Dus we lopen met heel wat angsten. Nu, angst is een bepaalde emotie. Angst is een emotie waar dat wij een betekenis op plakken. En in de negatieve zin noemen we dat angst. Of dat is toch wel geconnoteerd als angst, het negatieve gevoel. Terwijl dat angst van puur gevoel heel neutraal is. Het is een kriebel dat je voelt waar dingen die je niet weet, die dat je niet kan controleren. Maar je hebt ook zoiets van een positieve angst. Een positieve. Kan niet op het juiste woord komen, dat komt straks wel misschien. De positieve trigger van. Wow, dat is spannend. Spanning, een verrassende spanning. Een soort van kriebel van. Wow, wat gaat dat worden? Dus de spanning. Een beetje de plankenkoorts, die dingen, dat zijn allemaal positieve triggers die wij evenzeer aan de emotie angst koppelen. Het is dezelfde emotie. Het een is in het negatieve en slagen we tilt en in paniek. Gaan we naar het negatieve van we kunnen het niet controleren. Maar langs de andere kant zoeken we die dingen soms op en vinden we dat spannend. Is dat een film? Is dat iets avontuurlijk? Is dat een verrassing dat ze voor u hebben? Daar zit diezelfde spanning in. Dus de perceptie naar angst is jouw keuze. Je kan dat met open armen aangaan, maar wel met knikken met knieën. En je kan dat in verlamming aangaan. Dat zijn dingen waar dat jij de keuze kan aangeven. En dat kan je wel mentaal min of meer sturen. Niet helemaal, want daar zit dan weer trauma aan, maar dan maakt het verhaal een beetje te complex. Maar angst kan ook gewoon
spannend zijn. Het kan gewoon een spannende periode zijn. En neem het van mij aan, het wordt een spannende week. Goed. Dus er zit wel wat turbulentie en spanning in die week. Neptunus in Vissen heeft ook wel dat angstige. Dat rillende espenblad van oh, ik weet niet wat de toekomst gaat brengen. Terwijl dat we naar onze intuïtie kunnen gaan en het gevoel gaan dieper gaan voelen en voelen van weten, het is spannend. Ja, het is spannend. Maar het is oké. Okay. Laten we vertrouwen hebben dat dat we altijd wel kunnen bijsturen in wat dat er komt. Als het er is, hebben we altijd nog een keuze. Oké. Goed. Dus die zon in Steenbok, die gaat steeds dichter naar dat driehoekje. Allee, driehoekje, dat is al een stevige driehoek met planeet Uranus in Stier. Woensdag de 10e krijgen we de maan in Steenbok en daar vinden we al een heel stabiliserend effect. Dus we zijn er eigenlijk. De spanning en de turbulentie gaat er een klein beetje af. Het avontuurlijke gaat er een beetje af. En we hebben echt zoiets van, we doen ons bergbottinen aan en we gaan ervoor. We gaan er gewoon voor. Let's do this. Stap voor stap gaan we ervoor. Maan in Steenbok. Onmiddellijk een conjunctie met Mars in Steenbok. En dat is power, dus doorzetting. Dus tanden erin en doorgaan. Maakt een sextiel onmiddellijk met Saturnus. En Saturnus maakt een sextiel met Jupiter. Dat wil zeggen dat Mars en de maan een driehoek vormen met Jupiter. Dus we hebben er echt wel zin in om ervoor te gaan. We nemen ons een tijd ervoor en we doen het gewoon. Stap voor stap. Dus daar komt de strategie en het praktisch vermogen van, we hebben nu dat wild idee, we hebben daar een ja op gezegd, hoe gaan we dat nu doen? Wat hebben we daarvoor nodig? En alle praktische dingen. Welke toolbox hebben we daarvoor nodig? En dat stukje, dat komt vanaf woensdag. We voelen dan ook die donkere maan echt van, we maken ruimte. Dus het kan nog zijn dat je dan inderdaad die woensdag nog dingen begint op te ruimen. Onafgewerkte zaken begint af te werken. Dat je nog dingen begint te doen waar dat je zoiets van hebt, van ik wil dat hier ruimtelijker, ik wil dat hier zuiverder, ik wil hier ruimte maken om nieuwe energie toe te laten. Heel krachtige dag ook. We zien daar dat de zon haar exact een driehoek maakt met Uranus. En tegelijkertijd maakt de zon een vierkant met de maansknopen. En dit stuk neem ik met jullie mee naar de nieuwe maan. Daar ga ik daar iets meer over vertellen. Want die twee transits staan er ook met de nieuwe maan. En dat is behoorlijk krachtig. Ja, nog eventjes terug naar dat sextiel tussen Mars en Saturnus. En Saturnus en Jupiter. En die driehoek tussen Mars en Jupiter. Dat gaat een hele week blijven hangen. Dus dat wil zeggen, de hele week hebben we dat stukje van we hebben die ja gezegd of we hebben die nee gezegd en we gaan het ook praktisch in orde brengen. We gaan het gewoon doen. We zijn er, we gaan het niet doen, we zijn ermee bezig. Dus we gaan echt wel zien, vanaf dinsdag, woensdag, is er iets waar dat je aan gaat werken, waar dat je een wilde ja op gezegd hebt of een wilde nee tegen gezegd hebt, van we gaan dit stoppen. En dan komen al die praktische zaken eraf. Dus je hebt zoiets waar je impulsief of instinctief ja, nee tegen gezegd hebt. En nu, heel de week door, gaan we dat ook tot manifestatie brengen. Dus heel, heel krachtig wel. En dat kan ook zijn dat dat de basisstapjes zijn en dat dat iets van een half jaar is of van een heel jaar is.
of whatever, bij een nieuwe maan zulke dingen gaan doen, dat gaat voor langere termijn ook zijn. Of het begint al met kortere termijn. Dus dat kan alle kanten uitgaan. Oké. Dan ga ik met jullie eens eventjes kijken naar de chart van de nieuwe maan op de 11e. Eens even zien dat ik mijn scherm hier gemakkelijk kan delen. Voilà, hier zijn we met de nieuwe maan in Steenbok. De nieuwe maan valt om 12 uur 58 op de middag van de 11e, donderdag de 11e. 12 uur 58 krijgen we een nieuwe maan in Steenbok. En in onze regionen, dan bedoel ik België, Centraal-Europa, maar vooral België, in ons landje, krijgen we hier een ascendant. Dit is zo'n powerful chart dat ik ze jullie echt niet kon onthouden. Een ascendant in stier met planeet Uranus op de ascendant en dit blauwe lijntje, dat is die geweldige driehoek naar zon en maan samen in Steenbok op het zuidpunt op de MC. Weliswaar nog in het negende huis, en dat is een hele hoop astrologische termen dat ik naar jullie hoofd gooi nu, maar dat wil niet meer zeggen dan dat die nieuwe maan klaar is om iets in de wereld te zetten. Die is klaar om iets nieuws in de wereld te zetten. Iets heel nieuws dat van binnenuit komt en dat je eigenlijk kan naar buiten gaan dragen. Een nieuwe visie, hoe dat je op de wereld kijkt. Een nieuw purpose, een nieuw missie dat er stilletjes aan kan aankomen. De goesting in een nieuwe carrière, maar vooral de goesting om een nieuwe wereld te maken, als we het collectief gaan bekijken. De goesting om iets positiefs bij te dragen aan de wereld, aan het groter geheel. De goesting om uw eigen leven meer positief te maken, meer opbouwend te maken. Dus ik zou het niet anders kunnen zeggen dan, dit is ideaal om uw nieuwe intenties te zetten. De nieuwe maan is een bom aan intentionele energie naar manifestatie van nieuwe dingen toe. Dus de dingen die dat je plant met intentie, met goesting, met al wat er aanhangt. Vanaf de 11e en eigenlijk die dagen er rond, dus vanaf dat de maan in Steenbok is, zeker en vast al, zelfs ervoor. Die intentie dat we nu deze week planten, en het mag zelfs daarna ook nog zijn, dus heel de week hebben we een bom aan intentionele energie. Wat dat we dan ook planten, weet dat dat vernieuwend, verfrissend, opbouwend en heel fel gestructureerd naar buiten kan komen. Het gaat niet van een leien dakje lopen. Het gaat niet supersnel gaan. Het is alsof dat we bijna een heel jaar de tijd ervoor hebben, of toch tenminste een half jaar, om het zien volwassen te worden. Dus de nieuwe maan in Kreeft, in juli, daar gaan we naar uitkijken om dit stuk af te ronden. En zeker ook de volle maan in Kreeft, om dit stuk af te ronden. Dus we gaan daar in de zomermaanden toch wel wat verandering al zien. Heel boeiende nieuwe maan, maar niet alleen Uranus heeft hier enorm veel invloed. We krijgen die nieuwe maan. Ik ga even met de cursor er rond, hier op het zuidpunt van de chart. Maakt zo, zie je die rode lijnen hier, die driehoek met die rode lijnen, dat noemen wij een T-kruis.
In astrologische termen noemen we dat een T-kraas. En dit is een T-kraas of een vierkant op de maansknopen. Een nieuwe maan op de maansknopen. Dit heeft iets zielsgericht. Dit heeft iets met een bigger purpose. Met een noordelijke maansknoop in ram, die dat ons daadkracht stimuleert, die dat ons purpose stimuleert, die dat ons begin startersenergie stimuleert. En een zuidelijke maansknoop in weegschaal met hier de vertex op. De vertex is een soort van, heel kort gezegd, een soort van tweede ascendantpoort die heel sterk gelinkt is met relaties in het teken weegschaal op de zuidelijke maansknoop. Dus hier gaat het om 1. Afsluiten van oude relaties die ons niet meer dienen, of opstarten van relaties die al zo oud zijn dat we er eigenlijk veel te veel uitstel aan gegeven hebben. Dus wat kan dat zijn? Dat je mensen op je pad krijgt die hun verbindingen of waar dat je dieper mee verbonden bent dan nu, dan hier en nu, waar dat je iets dieper voelt, iets meer voelt dan dat het leven groot is, voorbij het aardse leven. Alsof dat je die al jaren kent. Dat kan zijn dat je zulke mensen in je leven binnenkrijgt. Het kan ook zijn dat je mensen die je al jaren kent, gewoon niet meer gaat zien. Dus er zit heel veel heling op relaties, op in relatie gaan. Dus stukken die u niet meer die niet meer van toepassing zijn, die u niet meer dienen als ziel, die gaan er van tussen. En stukken die eigenlijk tussen haakjes meant to be waren, die komen meer terug. Die kunnen onverwachts de kop opsteken. Die kunnen onverwachts terug uw leven binnenwaaien. Of die komen uit het een of ander hoekje tevoorschijn. En je hebt zoiets van, ik denk dat ik u al jaren ken. En het is de eerste keer dat je die mensen ziet. Dit gaat niet over romantische relaties alleen. Het gaat over allerlei soorten van relaties. Dus vernieuwing en oude stukken dat afgesloten worden, zijn heel krachtig. We zien ook dat die zon en de maan heel dicht tegen de planeet Pluto staan, die op haar allerlaatste minuten van steenbok staat. Dus Pluto is klaar om binnen 9 dagen, vanaf de 11e dan, Waterman binnen te gaan. Maar dat is voor volgende week of zelfs de week daarna. Dus we hebben echt wel een aantal grootse settings die zich nu al aanbieden. Mondjesmaat, maar we worden wel gevraagd om al sprongen te wagen of om al moves te doen naar iets grootser, naar iets nieuws, naar een nieuwe wereld. Dus het is toch wel een heel boeiende week. En het is het begin van heel wat boeiende weken komende, die zeker gaan tot juli. En daar zal het wat meer stabiliseren en daar gaan we wat meer terug gaan internaliseren. Maar laat ons zeggen dat het startschot met de nieuwe maan zeker en vast gegeven wordt, met heel verrassende effecten. En heel zielsmatige of meant-to-be stukken in. Mensen dat op je pad komen, maar ook projecten dat op je pad komen. Werk dat op je pad komt, waar dat je zoiets van hebt van oké, dit had ik misschien niet zien aankomen, maar why not? Al die dingen die komen naar boven. Nog een paar andere dingen. Het kleine driehoekje, dus Mars in steenbok, maakt een mooie driehoek met Jupiter. En
de sextiel van Jupiter en Mars met Saturnus. Dus daar hebben we echt wel alsof dat we een klein beetje een duwtje in de rug krijgen van het universum. Dus het universum staat ook achter ons. Dingen die nu gebeuren, moeten gebeuren, ook al lijkt het heel irreëel, niet echt. We moeten een klein beetje gaan zien van wow, wat is dat? Maar op langere termijn, en dat gaan we pas achteraf zien, ga je zien, oh, dat moest gebeuren. Dat moest gebeuren. Dat pushje moest ik hebben. Die mensen moesten uit mijn leven gaan. Dat werk moest afgelopen zijn. Dat project moest opgestart worden. Of dat had ik nog nodig. Die een tool had ik nog nodig. Die gebeurtenis moest nog gebeuren om verder te kunnen met een nieuw stuk in mijn leven. Ik wil met deze heel eventjes kaderen dat 24 eigenlijk het einde en het begin is van iets heel nieuws dat we in 25 niet meer terug mee kunnen. Nu is het nog dat, maar we zitten echt wel al met ene voet in het nieuwe, in het praktische nieuwe. 23 was een jaar van ons intern voor te bereiden op de nieuwe dingen, maar dat we toch wel intern een heel hard, voor sommigen toch wel een heel hard jaar hebben gehad. 24 gaat het extra, ja, het externe stuk erin zijn. Dus gaan we het buiten ons zien gebeuren. Dus al hetgeen dat er binnen ons gebeurd is in 23 gaat zich manifesteren naar de buitenwereld in 24. Heel veel turbulentie buiten ons. En daar starten we al mee van met de nieuwe maan in Steenbok. Wat dat dan gaat zijn met Uranus in the picture en letterlijk in the picture, helemaal op de horizon. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Het kan zijn dat je denkt dat je één richting uitgaat en dat je binnen een aantal weken zoiets hebt van wow, ik wist niet dat ik hier ging uitkomen. Dus dat is heel een hele turbulente week die dat u van uw sokvoeten kan wegblazen en je staat ergens waar dat je denkt wow, dat had ik niet zien aankomen. Dus ook Venus, heel mooi met de nieuwe maan. Venus maakt een driehoek met Chiron. Dus we worden echt wel gesust door de Venusiaanse energie. En we worden echt wel ondersteund van vertrouwen, hoop. Die stukken zijn hoog en dat moet hoog zijn om in een nieuwe wereld te durven stappen. We hebben hoop, we hebben niet alleen moed. We hebben niet alleen instinct en moed nodig, we hebben ook hoop en vertrouwen nodig om dingen te doen. Dus niet alleen de moed, maar ook het hoop en het vertrouwen dat het goed komt. En daar zorgt vrouwen Venus voor in deze nieuwe maanchart. Heel, heel krachtig. Wilt ook zeggen dat Venus in de loop van de dagen haar sextielverbinding met de zuidelijke maansknoop gaat maken en haar driehoek met de noordelijke maansknoop. Maar dat is voor een aantal dagen verder. Dus een powerful nieuwe maan in Steenbok. En dan gaan we verder met de 12e, de vrijdag. Dan zien we dat de maan verder doorloopt in Steenbok en die maakt een conjunctie met Pluto. Dus Pluto conjunct de maan en hier gaan we even de diepte van onze ziel in. We zakken even naar de diepte van onze ziel, gewoon om naar ons passies te gaan en te gaan zien wat ons weerhoudt om die passies te volgen. En wat dat er nog weg moet. Dus daar zijn ook wel nog opkaasstukken, maar zo echt er vlak na. En dat is al een voorbereiding op zon conjunct Pluto tegen de 20e aan. Want daar gaan we zien wanneer dat de zon conjunct Pluto staat, dat beide in waterman staan.
Dat is wow. Dus Zon en Pluto gaan zo goed als samen het teken Waterman binnen. En dat is een knal van een transit dat we er ook aan krijgen in eind januari. Daar krijgen we de voorbereiding al voor 12, vrijdag de 12e. Dus het is echt wel een pittige week hoor. Dus de maan in Waterman. Eerst conjunctie met Pluto en daarna gaat de maan in Waterman. En daar gaan we meer het grotere plaatje krijgen, het allergrotere plaatje. Dus het idealisme, de grootse vooruitzichten, toekomstbeelden, waar dat we echt gaan invoelen. En een klein beetje ook de ratio terug om de dingen aan te pakken. De logica, het oplossingsgericht vermogen om de dingen aan te pakken. Dus als er dan nog wel wat troubles of problemen zijn, dan kan die maan in Waterman onze geest wel opentrekken. Wilt ook zeggen dat die maan een vierkant gaat maken met Jupiter in het begin van die intro in Waterman. Dus vrijdag gaan we maan vierkant Jupiter zien. Niet zo'n hele zware transit. Het gaat eerder meer op een oplossingsgericht vermogen. Wil zeggen, als er dingen stroef lopen, dat je wel degelijk oplossingen gaat hebben, maar of dat de timing gaat juist zitten, dat is nog af te wachten. Waterman heeft toch af en toe wel iets ongeduldig om toekomstplannen door te duwen. De timing zit in vissen, dat is Saturnus in vissen. Dus dat gaat even afwachten worden voor de divine timing. Dus niet te veel pushen. Je gaat voelen dat stieren worden niet graag gepusht. Dus Jupiter in stier wordt zeker en vast niet graag gepusht. Die wacht op divine timing. Dus take it easy. Dus niet te veel gaan pushen, niet te veel gaan doorduwen, want het zou wel eens kunnen zijn dat je opnieuw moet beginnen. Trial and error. Dat oplossingsgericht vermogen van Waterman komt door zijn trial and error. Komt door dingen door te duwen die eigenlijk nog niet een tijd rijp zijn om door te duwen. Dat wacht op een synchrone tijdsbeleving. Als het synchroon goed loopt, als het circulair goed loopt, oké. Dus je moet ook van binnen en eigenlijk een soort van divine timing krijgen, een divine ja krijgen. Dus dan mag je plan wel perfect zitten, mag je oplossingsgericht vermogen perfect zitten. Als het universum wachten zegt, zullen dingen te wachten. Dus ongeduld of pusherig gedrag kan wel eens of een beetje dwars liggen, kan wel eens naar boven komen dan. Oké. Dan gaan we naar de 13e zaterdag. Maan nog steeds in Waterman maakt een vierkant met planeet Uranus. En hier krijgen we ofwel doorbraken ofwel afbraak. Het is in ieder geval opletten voor breuken of dergelijke dingen. Dingen die kapot gaan of ineens waar dat je echt wel even opnieuw moet beginnen. Hier ziet u een trial and error. En vooral een error dan. Of net de doorbraak van iets te vinden. Dat is een klein beetje, ik noem dit een transit dat een klein beetje nutty professor-achtig is. Je krijgt een doorbraak, ofwel ontploft heel de boel, ofwel heb je daar iets uitgevonden waar dat je van denkt, wow, dat is knap. Dat had ik niet gedacht. Dat is iets door fouten te maken, of hetgeen dat je denkt dat fouten zijn, dat eigenlijk ingenieuze nieuwe dingen tot stand brengen. Dus dat gaan we zien de zaterdag, de 13e. Wat er de zaterdag ook vormt, en dat is ook een hele krachtige, is een J-formatie. Die hadden we nog niet gehad deze week, en die hebben we. Een J-formatie is een formatie waar dat we echt in die trial and error zitten. Ja, nee, een beetje bijsturen, een beetje dit, een beetje van dat. Dus dit is echt wel trial and error big time.
Planeten die erbij betrokken zijn en punten die erbij betrokken zijn, gaat om Venus en de zuidelijke maansknop, want zij maken een sextiel samen in weegschaal. De zuidelijke maansknop en Venus, die maken ook een bepaalde verbinding. Venus hoort bij weegschaal, de zuidelijke maansknop staat bij weegschaal. En Venus zit nu in boogschutter. Dus er zit een bepaalde hoop naar nieuwe ideeën of naar een bepaalde overromantisering of een bepaalde drive of hoop naar een bepaald mooi plaatje. En de apex van die jot, dus dat is het puntje, dus we krijgen een kleine fijne driehoek, dat puntje is Uranus. Dus probeer niks te forceren naar wat je wilt zien of wat je voor ogen hebt, want het gaat iets anders worden. Het zal iets anders zijn. Dus dit is echt wel verwacht, het onverwachte. Hou je klaar voor verrassingen. Zet een stapje in het ongewisse. Wat er op je pad komt, I don't know. Maar het zal u van uw sokvoeten blazen. Het zal u in ieder geval uit uw midden halen. En dat kan even goed positief zijn. Dus het gaat u echt wel, ja, toch wel verrassen. Of shockeren. Beide kunnen in dit geval. Dus die jodverbinding die begint zich te vormen de zaterdag, de 13e, en die gaat exact worden, dus heel krachtig zijn, de 14e. Zondag, de 14e, gaan we die jodformatie echt wel hoogtrillend voelen. Dus het kan alle kanten uitgaan. Die dag, heel vroeg in de ochtend, zondag, zien we ook Mercurius, die van boogschutter naar steenbok gaat. En dat is een klein beetje rust en orde in het brein. Mercurius in boogschutter weet het niet altijd zo goed. Daarmee wil ik zeggen, ziet de praktische kant van de zaak niet altijd. Maar Mercurius in steenbok wel. Dus daar hebben we wel het praktisch vermogen van welke verrassing dat we ook op ons pad krijgen, om het praktisch binnen te pakken en het te gaan verteren of het gaan te construeren naar een plan. Dus heel welgekomen die Mercurius in steenbok. Weet dat die nog altijd in schaduw zit. Dus we zijn ook dingen aan het herdoen, aan het herzien, maar we hebben nu wel nieuwe info. Dus die nieuwe informatie die dat we in de Mercurius retrograde periode misten, die hebben we nu. En nu gaan we verder. Nu gaan we verder op ons pad. Dat er ook nog eens een keer bij. Dus het wordt een heel verrassende week. Ook weer hier, deze week, vraag ik jullie vol enthousiasme. Laat het weten. Ik heb al mooie dingen gehoord die enorm resoneren. Sommige dingen die dat mensen vragen van mij niet te vertellen. Andere hele praktische zaken die gewoon matchen. Heel mooi verhaal van iemand die zei van ik had gehoord dat we moesten opletten met vuurwerk. Nu, ik ben geen vuurwerk mens, maar het is mij wel, of heb ik dat verhaal vorige week al verteld? Het zou best wel eens een keer kunnen. Ik ben wel heel sterk gaan opletten met een mazoettank gaan door te slijpen. Die moest doorgeslepen worden, maar ik bedacht mij dat er misschien nog wel mazoet zou inzitten en ik ben gestopt en er zat inderdaad nog een beetje mazoet in. Dus dat zijn dingen die toch wel bijzonder zijn, die toch wel letterlijk ook vuur kunnen vatten. In dit geval was het geen vuurwerk, maar waren het toch wel andere dingen die evenzeer heel explosief zouden kunnen zijn. Dus die dingen
Ja, toch wel fijn om die dingen te horen. Mensen die echt wel heel hun week zagen twists en turns. Ja, nee, wel niet, wel niet. Heel mooi om te horen. Dus ook deze week hoor ik het graag, wat jullie avonturen zijn. Zet het in de comments als je het graag hebt dat andere mensen het horen. Laat het mij weten als je zegt van dit wil ik wel anoniem houden. En laat het mij weten of dat ik mag delen met anderen of niet. Dus, en dan deel ik je, dan deel ik dit heel graag met jullie. Maar om af te ronden voor volgende zondag, gaan we ook zien dat Venus driehoek en sextiel verbinding maakt met inderdaad de maansknopen. Dat wordt sterker. Het kleine driehoekje tussen Mars, Saturnus en Jupiter, die gaat wat afnemen, maar die is er nog steeds een beetje. Dus we blijven ondersteuning krijgen in praktische zaken. Dus het is wel een heel veelbelovende week. We zien dan op die zondag dat de zon een sextiel maakt met Neptunus. En hier komt de magie weer naar boven. Normaal gesproken is dat min of meer kan dat onrealistisch zijn, maar omdat de zon zo dicht bij Pluto staat in Steenbok, gaat dat sextiel met Neptunus eerder een magisch gegeven is zijn en een klein beetje een rekbaarheid van de realiteit geven. Dus manifestatie van dingen die dat je nooit gedacht had dat je zou kunnen manifesteren of die zich aandienen, is ook aan de orde. Nog even afronden. Een week vol met Uranus-energie, maar ook een klein beetje Plutonische energie en ook een klein beetje Neptuniaanse energie. Dus de grote planeten zijn stevig aanwezig. Met een nieuwe maan erbij. Dit is van grotere orde, dat wil zeggen, dat is niet alleen iets dat persoonlijk aan ons aangaat, dat is ook iets dat ons collectief aangaat. Dat is ook voor de toekomst, dat is ook voor het verleden. Dus dit is collectief waar dat we in een bepaald transformatieproces zitten, maar evenzeer persoonlijk. Dus transformatie zeker, shock, verrassing, onverwachte dingen zeker. En magie mag je er ook bij nemen. Dus ik wens jullie een heel veelbelovende transformatieve week. Ik zie jullie graag terug volgende week, volgende podcast. En het wordt vrij spannend hoor, komende weken. Dus ik zit eigenlijk op het puntje van mijn stoel om elke week de transits naar jullie toe te brengen. Goed. Tot volgende week. Bye bye.